Is het your D-Day? Het is net helemaal D-Day. Waarom net? Nou, ik bedoel, D-Day is onherroepelijk. Ja, nou, dit lijkt het bij vrij onherroepelijk. Nou, hij stond er een beetje door hoor. Het kan om eens oor fit naar een anker. Dus er zit absoluut geen druk op. Oh, Sjouk, zit er druk op? Enorm. Dan voelt het voor jou wel een beetje als van, het moet nou echt gebeuren. Nou ja, ik vind dat het wel gewoon een beetje gebeuren moet nou, ja. Ja, Dat vind ik zelf ook eigenlijk. Ja. Maar hoe kost het dan nou aan ze niet? Ja, komt wel goed. Het komt goed. Ja, tuurlijk. En Jo, ben je ook gespannen? Ja, ik vind het wel een beetje spannend. Ja. Ja, ik vind dat... Dat het nou wel is, ja, dan zou dat zou wel echt een deceptie wezen bij de haatletter D. Nou ja, ik denk wel dat het goed gaat. Maar ja, hij doet wel eens wat nu verachtig, maar ik denk wel dat het goed gaat. Ik bedoel, hij kan het qua conditioneel kan hij makkelijk helpen, maar ja, en met zijn kappen gewoon bijhouden. Het is een historische dag, Joert, want Dirk Buitenzorg van slachthinder en draafhinder, hij zal hem Joert definitief kwalificeren voor een koers. Ja. En dat kunnen we er ons altijd nog even uitknippen. Dan zit er echt vaart in. Thomas, ja. Of wel? Nee, het is wel goed. Dan horen ze de tank leeg. Dit is de rondo nog maar. De rondo, De rondo. de warming-up. Juist. Lekker, rustig, noffelijk, net hoe stuurmaatje. En oor moet wel eens wat hoe stuur maken willen. Nou, is het van hemzelf wagen wel hoe stuur. Hoeft net doorheen te zitten. Nou, dan komt hij weer. Ja. In een slakke tempo. Ah, gewoon hartstikke goed. Echt warrig internet. Nee, dat jet dacht ik net. Dus toch om even lekker warm te worden. Wat is het goed? Ja, die is hartstikke goed. Maar we hebben benauwd voor de trekker, maar ja, het trekken met zo'n sproeiwijn, die doe natuurlijk ik nog nooit, joh. En die is hartstikke goed. Hij schrikt wel gauw, hè? Nou schrikt hij weer van het trekken, van de sproeiauto. Ja, hij let gewoon goed op. Hij zit het gevaar. Het is een goede generale. Ja. Sjoukie, de laatste tar-readings. Ja, ik ben er helemaal klaar voor. Ik ben heel benieuwd. Ik. Ik ben wel een beetje sceptisch, hè? Echt weer? Dat verneemt ik om mij of valt het mooi? Brexit, de verbergt het wel heel goed. Maar wel succes. Dankjewel. Dirk zakkert naar achteren toe, maar hij hoeft net te winnen. Het gaat net om de prijzen, het gaat alleen nog maar om de tiert. En dat shot er goed uit. Dirk rint 12 tellen voor op het kwalificatieschema. Maar dan gaat het mis. Dirk begint te fjouweren en het is oer en uit. Voorlopig zal Dirk geen officiële koersen rijden. Nou, ben je aanspreekbaar? Ja, ik ben wel aanspreekbaar. Ik schrok er alleen nog van, want ik vond dat het zou goed komen. En hij breekt zo uit. Ik ben blij dat ik nog op elkaar zit. Zou ik net koersen natuurlijk, dan krijg je ongeluk. Nee. Ja, het is een kater, een deceptie, Ja, een drama. ja, het is een drama.